De vogelgriep maakt opnieuw slachtoffers. Maar een plan van aanpak is er nog steeds niet, ondanks het drama van vorig jaar. We hebben op een bierveeltje zitten rekenen hoe lang het duurt voordat ze het verlies van vorig jaar hebben goedgemaakt. En dat is minstens 25 jaar. En verder in deze Zeeland nu. De helft van de jongeren heeft stress of problemen. En een echte chefkok in de klas. Goedenavond. Natuurorganisaties en vogelliefhebbers houden hun hart vast nu de eerste vogelgriepslachtoffers in Zeeland alweer worden gevonden. Vorig jaar was een catastrofe en er is nu nog steeds geen overkoepelend plan voor het opruimen en registreren van de dode vogels. Vorig jaar werd Zeeland onaangenaam verrast door een golf van vogelgriep die veel wilde vogels het leven kostte. Vrijwilligers werden opgetrommeld om de dode vogels te rapen en zo verdere schade te voorkomen. Pim Wolf is vogelonderzoeker. Hij noemt de schade aan de vogelstand dramatisch. We hebben op een bierveeltje zitten rekenen hoe lang het duurt voordat ze het verlies van vorig jaar hebben goedgemaakt. En dat is minstens 25 jaar voordat de populatie weer op het niveau is waar die in 2022 aan het begin van het broedseizoen was. Nou zien we op tv zoveel over vogelgriep bij kippen, maar we horen eigenlijk vrij weinig over wilde vogels. Hoe kan dat? Ja, wilde vogels hebben een iets andere economische impact, zal ik zeggen. En bij zo'n kippenboerderij is er ook meteen een drama. Er gaan heel erg veel kippen dood en dat is ongelooflijk vervelend. Maar er staat ook altijd een eigenaar van de kip toch wel zeer bedremmeld op camera. En hij heeft groot gelijk, want het is een ramp voor zijn bedrijf. Buiten is dat een beetje anders. Veel van die sterfte, zeker afgelopen jaar, vond in grote kolonies plaats. Die voor een deel echt ver buiten het beeld van mensen zijn. Midden in het Haringvliet, midden in de Waddenzee. En dan merk je het gewoon minder. Wolf vindt, net als veel natuurorganisaties en vogelkenners, dat het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit meer moet doen om de vogelgriepcrisis onder wilde vogels aan te pakken. En het werk moet gecoördineerd worden, net zoals het ministerie dat doet bij getroffen kippenboerderijen. Zijn de mensen die in de terreinen de dode vogels zouden moeten verzamelen, die zijn er. Die kennen we wel. Daarnaast moet er nu wel iets gecoördineerd worden om, als we weer zoveel dode vogels krijgen, dat we ook weten wat het waren. Dus er moet een verzamelpunt zijn. Er moeten mensen even gebeld worden van er liggen 300 dode vogels, kunt u even komen vertellen wat het is. Vorig jaar werd een kolonie grote sterns in natuurgebied Waterdune hard getroffen. Het is onduidelijk hoe snel vogelgriep dit jaar om zich heen zal grijpen. Dit jaar lijkt het zo te zijn dat kokmeeuwen ook behoorlijk getroffen kunnen worden. Maar hoe dat zich in het broedseizoen gaat ontwikkelen, dat weet niemand. Het enige wat je wel weet is, er kan weer zoiets gebeuren waarbij je ineens opgescheept zit met duizenden dode vogels. Waar je ook nog iets van wil weten. Want je wil niet alleen weten, oh ja, dood. Steek maar in een put. Je wil ook weten, wat voor vogel is het? Wat voor impact heeft het? Wat gaat dit voor het natuurbeleid de komende jaren meebrengen? De veiligheidsregio heeft inmiddels een eerste stap gezet en alle partijen uitgenodigd voor een overleg. Ja, en het is zo moeilijk coördineren doordat het ministerie het opruimen en registreren van dode vogels overlaat aan de eigenaren van de grond. En dat zijn allemaal verschillende partijen. Rijkswaterstaat, het waterschap, gemeenten en natuurorganisaties. De helft van de Zeeuwse jongeren kampt met psychische klachten. Ook is 1 op de 2 vaak gestrest, meestal door school. En veel jongeren voelen zich eenzaam. Dat blijkt uit een onderzoek van de GGD. De jongvolwassenen, 16 tot 25 jaar, is natuurlijk een periode van grote ontwikkeling, veel veranderingen in je leven. Ja, en als je dan deze cijfers daarnaast zet, dan vind ik het zeker zorgelijk. Volgens de GGD heeft de coronacrisis er bij jongeren mentaal flink ingehakt. Al zien ze ook dat velen weer opveren. De weerbaarheid van de jeugd is er ook, hè? Dus er zullen zeker een hoop jongeren zijn die de draad weer oppakken. Maar er zullen ook jongeren zijn die dat moeilijker vinden. Ja, en daar moet je dus vooral maar gaan kijken, wat heb je nodig? En dat wil de GGD het komende jaar gaan onderzoeken. Het gaat slecht met de bijen in Zeeland. Meer dan een derde van alle bijenvolkeren is verdwenen volgens imkers. Uiteindelijk zie je dus dat zo'n volk, nou deze zijn al meer dan een paar dagen dood, dat die dus al helemaal beschimmeld op de tros op de raten zitten.
Waardoor ze dood zijn gegaan is gissen. Het kan door ziektes komen, door een tekort aan voedsel, door de hoge temperaturen in januari. Voor een imker is het op zich een ding dat je denkt, vervelend, moet je opnieuw beginnen. Voor de fruitteelt is het natuurlijk een ander verhaal, want die zijn afhankelijk van bestuiving. Mathieu pleit er dan ook voor om te onderzoeken waardoor zoveel bijen dood zijn gegaan. Dat kost veel geld, maar is volgens hem wel de moeite waard. Dat er sprake is van een neerwaartse spiraal van verschraling in Zeeuws-Vlaanderen, zoals een onderzoek dat gisteren naar buiten kwam uitwijst, kun je zien in onder meer Terneuzen. In de afgelopen 10 jaar is het winkelhart daar met forse stappen achteruit gegaan. En dan waren hier allemaal winkels van Blokker, we hadden de Action hier, we hadden Bakker Bart, hadden we de Op is Op winkel. Dus heel veel hier weggegaan, de CNA, de Beaumonte, dus heel veel winkels zijn er hier eigenlijk. Zo maar een klein gedeelte wat ik nu vertel eigenlijk, dat is ook allemaal weggegaan. En het einde lijkt nog niet in zicht, want ook Karin Gouwloze zelf sluit haar zaak in de Noordstraat in Terneuzen. 13 jaar zat ze met haar winkel in de ooit zo bruisende straat, maar nu stopt ze. Als ik hier dan inderdaad vanmorgen kwam om 10 uur, dan denk ik, oh, er loopt gewoon geen mens. Dus, en ik zie het ook nu, zijn we wat later en het is zo stil op straat. Het is echt heel stil. Nee, je schrikt bijna als er iemand voorbij komt. Ja, precies, dat klopt. Ik schrik inderdaad gewoon als er iemand naar binnen komt. Het is echt, het is gewoon eigenlijk schrijnend wat er hier aan de hand is. Onderdeel van het rapport Elke regio telt is het gebrek aan faciliteiten in Zeeuws-Vlaanderen. En daar is de Noordstraat in Terneuzen natuurlijk met al die leegstand een goed voorbeeld van. Maar er zijn meer problemen, want in het rapport staat ook: de Haagse overheidsregels staan vaak het benutten van kansen aan de andere kant van de grens in de weg. En dat merken ze hier in het ziekenhuis. De helft van onze medisch specialisten is Belg, Vlaming. Dus dat zegt iets. Niet zo vreemd, want het Universitair Ziekenhuis ligt hier op schootsafstand. Daar werken we intensief mee samen. Alleen regels, regels, regels. Want wij mogen mensen uit België niet zomaar hier aannemen. Die moeten eerst Nederlandse diploma's halen. Dat is toch heel vreemd, terwijl ze goed ervaren krachten zijn. Smit is oud-havenwethouder van Rotterdam en ziet dat Zeeuws-Vlaanderen ook op dat vlak wordt achtergesteld. En dat is wel vreemd, want hier ligt de 3e haven van Europa. Enorm potentierijk. Alleen het Rijk erkent dat niet als potentierijk en erkent ook niet dat regels en investeringen hier net op een andere manier zouden moeten dan je dat in de Randstad doet. Voor de Noordstraat komen positieve veranderingen waarschijnlijk te laat. Boven de Westerschelde heeft Karin ook meerdere zaken die wel goed lopen. In Terneuzen heeft ze de beleving zien verdwijnen. En wat wil je nu in deze tijd? Dat is beleving en sfeer. Nou, helaas, maar dat is er gewoon niet in Terneuzen. Dan kan ik wel rond de brei heen praten, maar dat is gewoon zo. Mensen beleven dat niet meer, dus die trekken weg. En dus gaat Karin haar pand verkopen of verhuren als er nog een ondernemer is die het aandurft. Een aantal geschenkwoningen van na de watersnoodramp worden waarschijnlijk rijksmonument. Staatssecretaris Oesloe laat daar onderzoek naar doen. De houten geschenkwoningen kwamen voornamelijk uit Scandinavië. Er staan er nog ongeveer 700, waarvan er 79 in een goede en originele staat zijn. Basisschool Laurijn uit Filipijnen doet deze week mee met het project Kok in de Klas. In totaal doen er in Zeeland 10 scholen mee. Chefkok Eline de Waal leert de kinderen koken en laat ze kennismaken met gezond eten. En dan gaan we deze in doen. Dat ze gewoon meer groente gaan eten, want ik denk dat dat heel belangrijk is. En ik denk dat ze nu ook wel hebben gezien dat ze het best wel heel leuk is om te doen. De leerlingen waren erg enthousiast over de gastles. Omdat het gewoon heel gezellig is en het is een keer wel anders dan gewoon les hebben. En ze hebben dingen geleerd. De manieren dat je je vingers die kan snijden. Dan leer je ook nieuwe smaken en dingen kennen. En toen alles klaar was, mocht iedereen proeven. Behalve Koesai. Ja, het is nu Ramadan en dan mag ik nu eten. Maar de rest van de klas, die vond het... Heerlijk. Voor Joris Gray uit Middelburg is zijn transitie van vrouw naar man net zo gewoon als van naam veranderen als je trouwt. De beslissing om zijn transitie in een fotoreportage vast te leggen is dan ook een hele bewuste keuze. Fotograaf Steffen Brinkhuis volgt een jaar lang alle stappen die Joris neemt om zijn doel te bereiken. Kijk eens een beetje naar rechts, Joris. Ja, precies. Ja. Deze rechts. Wat we willen laten zien is wat het proces inhoudt. Niet alleen maar de voorkant wat we misschien soms zien, dat iemand misschien eerst mannenkleren aan had en nu vrouwenkleren aan had of andersom, maar wat er ook op de achtergrond gebeurt.
en wat dat emotioneel met iemand doet. Ik zit 9 maanden in medische transitie, waarvan ongeveer 2 jaar dat ik me afvraag van goh, welk gender val ik? En ook een jaar dat ik openlijk transgender ben. Dus dat ik kan zeggen van oké, dit is mijn genderidentiteit en dit is mijn naam en mijn voornaamwoorden. Dat is mooi, man. Zullen we een beetje close-up doen nog? Ja. Ik vind Joris fantastisch. Ja, ik vind Joris een heel open persoonlijkheid. Hoe intiem het ook is, hij deelt het gewoon met mij. En ik kan ook gewoon zeggen als ik iets ergens anders insta. En dan zijn we het misschien niet eens en dan is dat ook prima. Dus het is een heel leuk proces. En nou naar de zee kijken? Toen ik 16, 17 was, wou ik dat er zo'n project was. Dat er mensen waren die op mij leken en meer representatie van mannen die er zo uitzien als ik. Dus vandaar dat het een hele makkelijke keuze was om mee te doen aan een fotoproject. Iets meer naar links, klein tikje? Ja, precies zo, ja. Maar de buitenwereld heeft er veel meer over te zeggen. Mensen gebruiken vaak het woord heftig. En dat zijn eigenlijk altijd mensen die niet trans zijn. Wat voor ons heftig is de buitenwereld die zich aan moet passen aan een genderidentiteit waarvan ik altijd al wist dat ik het was. Dus dat is het lastige daaraan. Ja, zo, top. Voor mij is het niks anders dan iemand trouwt en neemt een andere achternaam aan. Zo gewoon is het voor mij. Ik vergelijk het vaak met antidepressiva medicatie bijvoorbeeld. Dat is ook noodzakelijk, maar dat komt niet in de krant, komt niet op tv. Terwijl het gewoon een medicatie is om je beter in je eigen lichaam te voelen, maar ook beter jezelf. Ja, top. Het eindproduct ziet eruit dat Joris een top surgery heeft. Dus dat Joris zijn borsten verwijderd worden. Omdat hij heel graag met een ontbloot bovenlijf in de zee wil zwemmen. Ik wil het privilege hebben van een mannelijke borstkas. En voor mij betekent dat niets anders dan mijn shirt uit kunnen trekken. Zonder dat mensen daar iets van vinden, maar ook zonder dat ik mezelf schaam of niet lekker in mijn vel zou vullen. Ja. Vanmorgen was er nog wat zon, maar dat was snel voorbij. Het werd een bewolkte, koude middag met af en toe wat regen. Ook morgen is het grijs, met vooral 's middags en 's avonds kans op regen. Het wordt wel een stuk minder koud, met 13 tot 16 graden. En dit was Zeeland Nu. Op onze website vind je nog de nieuwe poster van Film by the Sea van dit jaar. Het is een extra bijzondere editie, want het filmfestival bestaat 25 jaar. Meer over de poster, de ontwerper en het festival dus op omroepzeeland.nl. En dan zijn we er echt doorheen voor vandaag. Morgen om 5 uur weer een nieuwe Zeeland Nu. Tot dan, fijne avond.